Even, je moet wel een primeur. Ja? Oh, ja, wij willen wel een primeur, maar dan mogen we dan echt wel weten wat er bij jou op het bank hangt? Ja, dat mag wel. Kom maar. Kom maar binnen. Nou, hier is hij dan. Nou, hallo. Ik dacht dat het wel een primeur was. Ja, jou bent van de tegeltjes, Sukvoort. Ja, die ga ik alles zelf maken. Makken met tegeltjes, dat Ik ben de enige die het doet, hè. doe je het ik maar de hand? Echt Ja, schilderen? ja, dat is allemaal inschilderd. En ik dacht ook, ik bak tegels bij in oude tableaus en zo. En restaureer ze. Maar dit zijn mijn dingen. Je bent er een grutskop, zeg ik. Jawel, ik doe het voor trilogie. Ja. Je bent vrij een zachte prater, hoe ken dat? Nou, ik weet het net, dat is op één. Ja. En dan, mijn vrouw maakt die moderne dingen. Want ze stiert om het hoekje, ze kent het wel jaren vanzelf. Ja, ze kan het wel leren, dus ik heb zomaar best wel op de film. Maar we hebben heel veel tegels gemaakt voor bijna 30 jaar. En voor mezelf, ik maak moderne, vrijgevende tableaus en keramiek ook. Het is onze leven, het is fijn. Waar maakt je hem dit? Poppen. En dan in een heel lies schuurtje bak ik die dingen. Ja, nou, dat mag wel zijn. Zo, dit is mijn bakkerijtje. Actua. Overigens, het is het kleinste bakkerijtje wat er bestaat, denk ik. Maar ik ben ook heel goed met tegels bijbakken, hè. Dus dan komt er een tableau, dat kunnen we boven wel even bekijken. En dan is er een tegel weg. En dan bak ik dat erbij, dan zie je dat niet meer. En dan heb ik dan al mijn glasuren die ik gebruik. En natuurlijk een enorm archief van een jaar of 30. En dan heb ik nog een gigantische berg van die tableaus daar staan. En om even terug te komen op de tegelbakker waar ik er eentje bij bak. Dan heb ik hier bijvoorbeeld een tableau. Er is een tegelaar tableau. En dan is de bovenste tegel is weg. En dan is het de bedoeling dat ik daar natuurlijk die tegel bij bak. Deze zit ik net door die ochtend. Ja, dat klopt. Een mens kan niet perfect zijn. Kom je al wel eens boeten? Kom nog eens boeten. Ja. Maar ik mag er net zo vol van, want het is natuurlijk wel wat waard. En als mensen op een gegeven moment weten dat het er is, dan ben ik een beetje huiverig om de deur uit te gaan. Vanwege het feit dat ze het wel zouden kunnen stelen. Ja. Maar ik ben er best wel trots op. En het is ook fijn om hier in Makkum te zijn en dat soort dingen te doen.